Het begon juist en de Aroene nacht natuurlijk ik ijzel. En hoe volle 1, 2 en 3 centimeter. En dan kun je gewoon op de dik rijden. Het wie 1 en al ijs. Een dikke ijslaag en je ziet het op Jim overal. Maar we zeggen niet dat van de morgen het staren gewoon wat beter was. De temperatuur kroop een beetje omheen. Hier in Haans van de morgen 0 graden. In het zuidwesten een hele graad boven 0 en op Vlieland plus 1. Maar mensen, we binnen er nog net. Het zal van de middag wel droeg wezen. Maar dan, letter van de middag en joen, komt een nijgebied Marijniskant op. En het gaat bij us, hier in het noorden, oer in ijzel en of sneeuw. En de temperatuur oeral weer onder 0, min 1, min 2 graden, misschien wel min 3 in het noordwesten. En dan is het op een nij, of dan wordt het op een nij glad. Dan is de hoeveelheid aan Rijn en IJssel minder groot als de Aroene nacht in Justerjoen en van de Morbetiet. Maar het is er wel. En het stapelt ik op, daar weer nog iets op het dikke light. En de wind krachtig uit het eerste naar het zuidesten waai en die viel koud aan. Morgen wordt een dag waarbij we beginnen nog met de IJssel of de sneeuw. Maar verder is hoe dat aardig droeg, maar het blijft morgen hoe dat ik vriezen. Min 1 of min 2 graden. Een waarschuwing voor het verkeer. Het kan van de middag best een beetje bekomen. Maar joen en vannacht op een nij kans op een nij glijden stroog IJssel en of sneeuw.